Maar Kees, weet je wel, de Simon, die stiert van de door. Ja, gelukkig. Ja, En dat betekent dat de start van het radioprogramma Mooi Voort, hier bij RTV NOF, werd voor start van de 20 juni. Dan kunnen de harde sneus van tolwoeren en fjouwroede afstemmen op een mooi Simmer-magazine. Ja. Vol actualiteit. Zeker. Live-verslagen in dit regio. Sport, muziek en vanzelfs een mooi soort verhalen, denk ik, Kees. Ja, hè? Van mensen hier in Noord-Friesland en omkringen wij. Maar ja, wat verwacht je, Kees? Want toen bent ik hier van de organisatoren. Toen zit je bij u. Wie Postman en Minke Druiter zit ik even om u wat uitlichting aan over een mooi programma. Wat eigenlijk een beetje een verlenging is van verleden hier, denk ik. Hè? Ja, vorig keer weer een dik succes. En daar beduren we nog weer op verder natuurlijk. En we hopen dat het nog een groter succes wordt dan vorig keer. Want we hebben even heel mooi bezig geweest. We gaan koppeltjes maken. En dan gaan 2 koppeltjes van 2 mensen gaan naar Duarpta. En een soort routes gaan we maken. Terug van Noord-Friesland. Het is extra deel, 8 Kaspelen en Dantemerdeel natuurlijk. En dan, maar de meesten maar even zien wat er al in te baren valt bij de plakjes dat ze heen gaan natuurlijk. Ja, want het is eigenlijk een verlenging. Ja. Maar er zijn eigenlijk meer programma's binnen qua instorten. Ken ik het zo zeggen? Nou, we hadden de hand wat samenvouwd, zeg maar. En er zijn programma's aan vakantie. Roemwee Sport had vakantie, op een hecht had vakantie. Weekend Nieuws had vakantie. En al die mensen hebben we binnengevoegd. Dus die zijn net op vakantie, maar die hebben we binnengevoegd bij een nieuw programma. Ja. Mooi voort. Met Vlindier hebben we dat ook al dienen. Maar het wordt nou eigenlijk fine-tuned. Dus het wordt nog veel mooier dan Vlindier. De Vlindier mag misschien als een try-out, maar het wordt steeds mooier en mooier. Ja, het wordt steeds mooier en mooier. Want mensen zitten jonker in winkels zien van het verslag. Ja, we zitten onderwijs natuurlijk. Hè? Ja. Ik onderwijs, ik kan vaak hier mij die in. Dus ik onderwijs niet. Nou, ga ik wel in. Het is een stuk groter. Ik ben hier een stuk meer plekken denk ik, dan dat we vaak hier ben West. Dus een stuk meer en een stuk meer. Hoe groter en mooi is ik altijd. Ja, maar wat jouwt die dat gevoel, dat verslag jou? Dat de meesten die jaren kennen op een radio, maar dat is toch onderwijs van hun eigenlijk, hè? Ja, maar we komen echt mooie dingen in. Er komt een grappige dingen in vooral. Er komt dingen in die oorstings van, bijvoorbeeld als je hier niet natuurlijk of zo bezig, dan is altijd een vrij van, wat ben je eigenlijk onderwano en zo en dat soort dingen. Nee, kom samen met kind. Dan hebben we vader hier gehakt toen en hebben we ontmoet bij het verzwaringshuis in in Hurgriep. Ja, maar die oud man. En maar dan wie een oud man en ik wie toen maar 3 paard. Nou, heel hilarisch gesprek. We gingen erin eigenlijk voor een tentoonstelling, maar uiteindelijk kwamen we iets heel oost zien. Dat is de bedoeling. Dat is de bedoeling eigenlijk, ja. Het spontane. Het spontane erin, het leuke erin. Er komt zo'n ding in de West van denk je, nou daar kunnen we echt wel even in. Of er komt mensen op straat in de West van zes van, nou ja, daar kunnen we echt wel even naar vregen en dat soort dingen. En er komt zo'n hele verhaal komen er vaak uit. En ja, dat is natuurlijk het mooie erom. Spontane, mooie, sociale en ook sociaal gebeuren. Kees, waarom hebben we hier nou voor gekozen van dit voor jouw onderwijs? Nou, daar hebben we al een paar hebben we daarover gehoord. Wieger en ik die reden hier heel vaak heen naar de studio zijn van nou. En toen weer rond bij sporten, wie er net meer en over het programma zeg ik net zei van nou, de stuurreder. En we zagen heel vaak naar Groningen, Expeditie Groningen. Ja. Zeiden we toch van, nou, zij is het programma maar waar je rekken maatje. En dan, gaan wij dan met koppeltjes nog voort. En maar de dorpjes staan natuurlijk. Ik heb wel even de eerste week, dit is mijn weekend natuurlijk. Dan gewoon, doe ik zelf. Gerard en naar Oost-Mahorn, Ezelstaat, Ajem en Eersmesiel. En dan hebben we nog een koppeltje die gewoon echt voort. Dat is Minke en het Tjerkje. Staat in Blauwverlaat, Kerkers, Kleester, Stroobos en Augustinusgeer en Zurhuzem. Dus de meesten kunnen daar al kleermeidje van. Ja, de kinderen lopen al uitlezen. Maar wij komen erom. Ik ga kijken met de meesten van het Bedouwd Festival in Praat. Ja. Die ga ik uitnodigen. Nou, dan nemen we daar een opnames van. Dus ik ga mijn Minke. Ja. Zaterdagmorgen al huurbekeerd richting Bedaard. Oké, dus je bent al druk bezig. Dat is het 10 weken, ja. Dat is echt 10 weken druk, maar dat is wel mooi. En dan is wat gebeurd, want dan ben je er over uitzending. Dan ben je een weekend nieuws Oké. Nou, die sporters zullen wel misschien keer zien. Goed zien. Maar je hebt ook aandacht aan de streekartiest. Ja, alsjeblieft. Wat moet daar bij je voorstellen? Nou, daar ben we gratis Kooistra en ik ben er druk aan het zieken. Om streekartiesten. Die mij dan 4 nummers inleveren.
Die draaien we dan om het oren. Jou 1, jou 2, jou 3, jou 4. En dan hebben we na jou of jou even een gesprekje met de artiest, band of zangeres. Maar we hebben nou 3 opgaves. Maar dat mij wel meer. Ja. Dus dat er nou iemand luisteren. Die mij gaan opgaan als band. Nee, hier bij... WhatsApp-nummer, hè? Dat is 0444 1202. Dus, en voor evenement natuurlijk, kijk, hè? Ja, voor dingen die... Hoe meer, hoe beter. Alles. Hey, alle informatie, ik weet de mensen hun appjes sturen, maar alles zit natuurlijk ook op de website. Hè? Dus, maar de meeste schermen even zie je op de website RTV. Ja. En daar stel ik alle informatie waar je appje heen sturen of mail je maar of mailen. Hè? Mailen. Ja. Nou, de meesten hè, die dit programma nog net kennen, Wieger. Hè? Ik zie er weer in hoor. Waarom moeten ze dan vanaf 20 juni zeker afstemmen op Mooiswoord? Waarom? Ja. Omdat het wel het mooiste programma is van de Simmer. Ja, denk het wel, ja. Ja. Het mooiste programma, Kees, ik voor die? Ja, natuurlijk. Ja, je zit er heel hier al Ja, de meeste show je net, maar je hem glunde de roer, je hebt een smile van de ene in het oren. En Minke, ik heb het een succes, we doen maar dus onderwijs. Ja. Nou, en ik ben ook wel in de studio. Best ik in de studio zien? Ja. Oh, oké. Ja, dus doe best ik een maandje van alles als het ware. Dat is horen per week, hè? Dat zit ook weer al die horen koppeltjes en technicus. Het is net zo dat het elke show hetzelfde is. Nee. Het is elke keer weer over. Maar nou kop ik de vraag waarom. Maar stoel er zin in tegen? Ja, zeker. Ik ben er al klaar voor. Ja. Ik ga de auto vol tankt. Ja. Dus ik ken die kant aan zijn vul uit. Maar ja, dat ben ik wat dat betekent natuurlijk. Maar heren, we moeten afsluiten. Het komt goed. In verband met de tijd. Jammer. Nou is dit weer Roebo Sport. Ik heb voor de laatste keer. En hartje, na een week komt het tover tot 4 uur. Hier, mooi voort. Mooi jongens. voort. Mooi.